In deze aflevering vertellen we die alles over de veiligens in de wereld. Want spietig genoeg gaat dat net overal zoals we graag willen. Een spannend en ook wel wat angstig onderwerp, maar ook een onderwerp dat we net omheen willen. En goed om te weten, we hebben deze afleveringen maken voor de band van de basisscholen. Maar wij denken dat volwassenen er echt nog heel wat van opstekken kennen. Hey, leuk dat je naar weer een nieuwe aflevering van Oer de Grace. Mijn 4 Friesen om Utens onderzoeken we de verschillen in het leven in Friesland en in het buitenland. Want is het nou echt zo oors, bij Oer de Grace? Kun je je voorstellen dat een knop in je huishouden werd op drukke kist bij gevaar, die gewoon naast in doorbel hing? Ik zou het me nu vervinden. Maar zie het wanneer het in een part van Zuid-Afrika waar zo'n knop echt nodig is. Zullen we er voor ons op drukken willen? Iets knopje, als we daarop drukken, dan komt er een beveiliger. Zullen we het eens bezieken? En nou is het genoeg! Waarom komt er nog in? Waarom was dit alleen nog in Zuid-Afrika? Waarom hebben we hier net al een keer zo'n knop? Maar Jennifer, dat komt toch veiligheid. Het is een heel groot thema in het leven van Zuid-Afrikaan. Door een hele dreige geschiedenis hebben we hier in Zuid-Afrika een heel groot verschil tussen arm en rijk. En waar er een groot verschil is tussen arm en rijk, daar gebeurt er echt nog wel eens wat. Dus dan moet je bedenken, stellerij, maar soms ook nog wel volle slimmere dingen. Dus daarom hebben wij zo'n knopje. Zusje dan ik net een heel soort mensen op straatbordje. Daar vielen hij te mem het net veilig genoeg voor. Een heel soort band die geloven dat ik wat langer op squallen, want daar is een heel soort sport. Wij squallen kunnen ze daar voetballen, ze kunnen daar tennissen, atletiek. Ja, en als ze dan met die thuis komen, dan gaan ze de putten wel uit. En jongens, zusje net een heel soort mensen op straat. Juist voor donker thuiswijzen. Mensen die de soort deelt aan, die wijden in een estate. En dat is een soort woonwijk maar een heel groot scatter op binnen. En dan, het rest, echt nog een heel soort stroom te winnen. Misschien nog een paar camera's erbij. Die stroom te winnen, was ik niet zo vaststellen, ik weet zoals het wonen, maar de kei. Maar dan, maar best wat meer stroom erop. Mensen die het net een soort yield hebben, of geen yield. Je weet in een township, je is juist wel een heel soort meer mensen op straat wordt zien. Maar ja, ik yield dat mensen wel wat voorzichtig binnen. Daarom denk ik dus. En hoe is dat dan bij je thuis? Nou, zoals juist, hebben we tralies voor de buiten. Ja, ik moet net zeggen dat we in een gevangenis zijn. Liek het wel een beetje zo. Maar de tralies zitten aan de binnenkant en het ruit kan gewoon hier. Zodat een beetje ruimte wordt, kan een kort weg in en uit komen. En wat we dan ook nog gaan is, en dat is wel wat, we gaan je een iets knopje. En als we daarop drukken, dan komt er een beveiliger. Zullen we het eens bezieken? Zo. Oké, zo'n neetknop is net heel dal ongebroekelijk in Nederland. Want gewoon mensen die zich onveilig voelen, rennen mij zo'n neetknop roem. En wanneer ze op die knop drukken, neemt hij het loert op en komt dat via een centrale bij de politie te landen. Mij de locatie van de knop. Zo'n knop is vooral wichtig voor mensen met gevaarlijk werk. Big leagues, journalisten, die heel tijd vaker bedriegen worden door de politieke verdeeldheid in Nederland. En voor deze mensen is zo'n knop uitrekt. Oh, daar wie de beveiliger al. Thank you for coming. Duurtje, hè? Ja, en dan heb ik op de telefoon, waar je WhatsApp-groepjes met me op zien kennen, als er wat aan de hand is in de buurt. Ja, dan valt er wat taak, dan zit er nooit wat op kan. Dan ben ik net samen maken, hè? Die WhatsApp-groepjes hebben hier in Friesland echt in inbraak. En dat komt voor in buurten bij dit boert. WhatsApp buurtprofessie. En zo houden we de buurten bij zijn allen toch een stukje veiliger. Wat een lawaai, zo'n alarm. Maar het wichtigste is vanzelfs dat elk haar of hem veilig voelt. 8000 kilometer verderop, in Amerika, ben het Jeroen. En hier doen ze hele oren dingen om haar veilig te voelen. Een geweer in de hoerza is hier heel gewoon. En we introduceren de aflevering met een knipeeg. Maar alle dingen die misgaan met wapens in Amerika, die ben vanzelfs net om te laten zien.
Er zijn bedrijven in Amerika die te goed bond voortjuren voor wapens om mensen die te naar je bankrekeningen openen. Hi. Hallo, kan ik u ergens mee helpen? Ja, ik wil graag een bankrekening openen. Dat kan zeker. En daar krijg je een tabben hier in de klok bij. Ah, prachtig. Dankjewel. Dit is een overval. Je meid zit mezelf wel heel makkelijk, hè? Oké, Jeroen. Ik weet even net wat ik zit met. Dit kan toch gewoon het weer wezen? Tja, het is echt wier. Oké, het is misschien net zwart wiet. Sint-Wurg binnen er nog heel min bedrijven die dat ik echt doe. Maar onder hier is Tien wie er dus bedrijven die een tegoedbond voortjuren voor wapens. Als je een auto kochten of een bankrekening openen. Ik wil je hem wel even waskoken, want deze video kan best schokkend wezen. Ik denk dat we al het verhaal wel kennen van Amerika, van de shitpartijen. En toen ik je wenje kwam dat voor mij dus een stuk dichterbij dan wanneer ik het ergens op het nijs zeg. Haast de helft van alle mensen in Amerika het een wapen. De meesten hebben het voor zelfbescherming, want ja, als de oor erin had. Nu weer eens. Omdat elke die een wapen had, moest zelfs eisen ik wil een wapen hebben om veilig te wezen. Maar ik weet nog net of dat het juist veiliger of onveiliger maakt. In Nederland hebben we geen wapens en al heel dal net broeken. Alleen nog jagers en sportschutters mij erin hebben. Maar had je wel een vergunning voor nodig. Als lid worden was van een shiftbaan, zoals deze, dan moest een VOG, een verklaring voor goed gedrag, litten. Maar ik had nou voorkeur. Oh, dit is weer echt heel heftig. Hey, maar Jeroen, had dat dus ik zo'n pistool? Nee, die hebben wij thuis net. En ik mooi dat ik nog net, want ik heb nog geen green card of een permanente verblijfsvergunning. Maar wanneer ik die heb, weet ik net of ik überhaupt zo'n ding heb hoor. Al krijg ik dus wel dit soort reclame in de brievenbus. En je zou het net zeggen als je het Amerikaanse nijs een beetje volgt. Maar er binnen wel regels en wetten voor wapens in Amerika. Maar ja, als je dan zulke soort dingen in de bus krijgt, dan kun je je voorstellen dat het heel normaal is om je altijd in de buurt te wezen van wapens. En ja, dan kan het ik vaker misgaan, zelfs al worden alle regels volgen. Jij deed dit hier weer een jonkje van 6 hier die het pistool van zijn huid mij nam hier squallen. En ze juft hem maar beschitten hier. De juf libbet gelukkig nog wel, maar dat kun je in Nederland net voorstellen toch? En Amerika is een heel groot land, jij groter als heel Europa. Dus er zijn heel veel dingen die heel veel bij mij wel gebeuren. Maar het gebeurt echt wel eens volle dichterbij. Ik heb even een kwartiertje in de auto zitten omdat ik in deze supermerk graag channelen te wil. Het ziet eruit als een gewone supermerk, maar hier is tweeënlijn wat verschrikkelijks gebeurd. Waarbij mijn shitpartij 10 mensen omkwamen binnen. De winkel is pas krijg weer op nij openen. En als zo'n ze dan moet het in die tussentijd wel een soort verrode wezen qua wetjouwing om het veiliger te maken van mensen. Maar dat is Pieter en Af totaal net het geval. Zo'n deze shitpartij zijn tweeënlijn, werden er al meer dan 30 shitpartijen wist waarbij minstens 1 persoon omkwamen is. In Amerika vinden mensen en vooral politici het vooral heel wichtig dat mensen vrijheid hebben. En daardoor is het zo lastig om mensen op te dragen dat die wapens strengere wetten nodig hebben. Nou Jeroen, dat klinkt wel heel heftig. Doe voorzichtig. Ja, een aflevering met een best zwierbeladen onderwerp. Maar daarom net minder wichtig. En ik hoop je dat je hem veilig vielen in je eigen omjouwing. Nou, en dan nog wel orenwieken een aflevering bij een iets minder zwier onderwerp. Doet het je vorig jaar zo koud weer, dacht ik, liet ik een lieds experimentje doen. Mijn hand echt. Ik voel mijn gezicht niet heel erg meer. Dus 10, 15 seconden. Ja, dit is wat een kouwtje doet.